van deze CD, Lekker Manneke en andere stukken van Zizou, natuurlijk het nummer Lekker Manneke. Wie dat ooit allemaal begonnen is, dat kan me eindelijk nog vertellen Jos van Herpen, de schrijver van het nummer. En ik heb met Jos en Marley een avond. Hey, hallo. Hey, Hoi, meneer van Herpen. Hoi. Even Lekker Manneke, wie ging er alweer? Kom lekker manneke, nu kom lekker manneke en breng me nou. Geef me je Hanneke, wat man misleed. Kom lekker manneke, we gaan achteren. Is het allemaal leuk? De man van Marley zat oren en oren lang achter vooral de Duitse radio. En die vonden een keer dat nummer. Die hadden gezegd van, goh, dat liet me gaat. En ze kwamen erbij. En eigenlijk hadden we meteen gezegd van, wow, is er even gedaan. Dus heftig, flinke, vette gitaren eronder. Ja, en dat was het wel. Kom, zeg me nog een bisschen lief, raak me halt nog. Dat was voor ons heel erg wenen, want we hadden toch altijd een beetje van die Schoenkel, die Siemensliedjes. En dat wij nog dat zich toen binnenkwam, ze echt zoiets had van, moeten we dat wel doen? Dat is wel erg heftig. Ja, is het dat? Een fiets in de moeder, zon en opzij! Het boet van Afkum, dat zal ik nog even toch vertellen. Ja, dat is wel want het is wel privé eigenlijk. Ik had een vriendin en die vrede met Jos, dat ging goed. En op een gegeven moment een vaste vriendenclub eigenlijk. We gingen samen op stap, altijd met de fiets. Jos bracht me naar Hoesto, want dat was toch in de buurt, maar dat was kilometers omrijden. Ja, Marley woonde daar achter en ik woonde daar achter. Ja, maar bracht me dus toch naar Hoesto op de fiets. We gingen achter hem, de tuin in, achter hem. En dat was het. Kom maar achter hem, zong ze. En dan is het allemaal Er was niks, Dus er was dan geen is het poen bij als het was. niks. Is het allemaal leuk? Later ging het wel goed. Met die jongens wil ik als nachtgeschand. Met die jongens wil de ganse nacht geschand. Met elkaar is krieg je geen kant. Met elkaar krieg je geen kant. Ik ben geen mens die het uit zijn mouw schudt, de teksten allemaal. Ik dan er heel lang over. Dat moet nog helemaal goed zien, helemaal perfect zien, vind ik. En dat heeft nog man geduld ik een woord, een begrip vond wat ik daarin kon sturen. En lekker manneke. Wat Ja, oppast. lekker manneke. En er zien allemaal S achter elkaar. Ja? En daar had ik het in een keer. En de rest eromheen brouwen gedaan. En dan gaat het wel van alleen. Wat is het moment nou? In een café, aan de bar of toen ze in de Meestal kamer? als je aan het lopen bent, aan het wandelen bent en dan lijn. En dan spint het door met de kop en dan alleen een keer aha-erlevenis en daar is ze. Hey, even in deze tijd van wokeness, terecht of onterecht, zou je dat nog kennen? Zou ze het nu nog kunnen uitbrengen eigenlijk? Vind ik wel, maar voor een tijdje geleden hebben we op Facebook heb je een actie van dit kent niet meer, hè? Lekker manneke in deze tijd. Ja, er kwamen een hele hoop reacties van dat je orm met die flauwekul, nee doen, gewoon lekker manneke zien. Kom lekker manneke, breng me nou. Ja, en waarom heeft dit liedje eeuwigheidswaarde eigenlijk? Ja, ik denk dat het gewoon lekker in de mond ligt. Ja. Lekker manneke. Dat heb ik ook maanden over gedaan. Om dat erin te kunnen duwen. En ja, uiteindelijk is het dat geworden wel, denk ik. En natuurlijk de herhaling, ja. Is de nacht zo duister wie een duister nacht, is de nacht zo duister wie een duister nacht. Kan iedereen metzingen, dus ja, dat denk ik gewoon wel. Zien de meisjes stiekem nog het veens op jou. En wil ze weten wie het met Lekker Manneke afloopt? Helemaal vastdag. Jongens